grappig hoe dat Chris op dat piano kan spelen is zonder dat er een kabel naar die piano loopt, die synthesizer. Maar hoe geraken die daar weg? Praktisch. Zo, de artiesten na het optreden. Ja, hoe gaat je nu naar uw auto? En mij hebben ze daar toch een paar keer in een flightcase gestopt. Zo van, weet je, hier kruipt hier in de flightcase toe. Pardon, excuseert, iedereen uit de weg. Niks aan de hand. En dan een keer binnen, uit die flightcase. Hé, mannen, merci. En dat gekrijs van die mensen, hoort dat af. Die werden gek, hè, toen. Ja. Dat moet niet meer plezant geweest zijn, denk ik. De dekkingzangeres Sarah was toen met de mannen van Clouseau mee naar Blankenberge gereden. En die had geen vervoer terug, die is met ons meegereden, terug naar Leuven. En zo heb ik Sarah leren kennen. En wij zijn een jaar of 3 toch samen gebleven. Als ik thuis naar Tien om te zien keek, dan zat ik echt zo op mijn... naar de tv. En dan Koen die kon zo echt zo de camera pakken en zo echt de woonkamer inkijken. Als iets van, oh, die kijkt naar mij.